Ja, dan is de vraag van Harry, heb je gekeken naar het verkiezingsdebat? Ja, natuurlijk. Ja, tuurlijk. En wat vind je daar dan van? Nou ja, daar vind ik van alles van. Ja, om al te beginnen bij die Twan Huis. Met een verschrikkelijke Twan, de Twan. Oh, oh, oh. En die is zo verschrikkelijk irritant, die Twan Huis. Los van dat hij het licht achter de elleboogjes heeft, is hij gewoon... Hoe, boe, Twan Huis. Ja, dat was al één. Ja, en ja, wat moet ik dan vinden van die Dylan? Ja, van die VVD, ja, ja. Die begint met een intro. Goeie god, is dat hele zaal al in slaap. Ja, ja. Daar vind ik dan niet zoveel van. Je zegt ook niet van die dingen waarvan ik denk, nou. Nee, niet. En die Omtzigt. Ja, die Omtzigt. Ja, die blijft maar vaag. Ja. Heb je een programma? Nee, nog geen programma. Wil je premier worden? Nee, weet ik niet. Hoor je nog wel? Ja, hoor ik nog wel. Dat horen we nou al de hele tijd. Dat horen we nog wel. Straks is het 22 november en dan horen we het nog wel. Nee, dus ja. Maar er stemmen wel heel veel mensen op. Die stemmen dus niet op een partijprogramma. Volgens de peilingen. Nee, stemmen gewoon op de man. Ja. En toen hadden we natuurlijk onze Timmermans. Ja! Hé! Hey. Ja! De groengoeroe. Hij, beter dan dit kon hij niet doen. Dit was als het ultieme voor de groengoeroe en voor ons. Ja! Als hij maar blijft vasthouden aan zijn geen kernenergie, nou vrienden, dan gaat hij dat torentje in geen velden of wegen bekennen gewoon. Nee, gaat hij nooit tegenkomen. Dat gaat niet gebeuren, want veel te veel mensen willen wel kernenergie, maar hij niet. Nee, want er is geen ruimte voor. Oh, er is geen ruimte voor in Nederland. Nee, maar we hebben wel ruimte voor windmolens en zonnepanelen op weilanden. Nee, daar is allemaal wel ruimte voor. Maar er is geen ruimte voor kernenergie. En hij vindt het ook niet. Hij vindt het ook helemaal niet nodig. En het is niet haalbaar. En dan is het niet betaalbaar. Nou, hey, goeroe, in godsnaam, doe ons een plezier. En ga daarmee door. Hou vast. Niet afwijken daarvan. Blijf fel tegen kernenergie. En dan komt onze wens uit dat jij niet in het torentje komt. Ja, nou. En toen hadden we natuurlijk als hoogtepuntje, natuurlijk, klein hoogtepuntje. Ja, want ze zat natuurlijk in de verkeerde zaal, de Caroline. Ja, en het ging natuurlijk over wie wil met wie samen. Nou ja, dan werd er zo'n gedraai natuurlijk om zich, die zei niks. En die Dylan, die zei ook niks. En die gingen allemaal hele erge politieke antwoorden geven. Ja, en toen werd de Caroline een beetje narig. En die zei, als er zo geluld wordt in een nieuwe coalitie, ja, dan heb ik er al helemaal geen zin meer in. Ja, nou, en toen had je dat hoofd moeten zien. Van die Omtzigt, heb je dat gezien? Ja, die keek zo van, dat hoor je niet te zeggen. Dat is totaal in de politiek. Nou, de Caroline wel hoor. Ja, die gaat er gewoon in. Hup, vol voor zijn ruige rode koperen. Ja, ja, natuurlijk. Huistuin en keukenpolitiek. De Caroline, die zegt gewoon wat ze denkt. En klaar, dat zei ze ook. Zeg dan gewoon met wie je wel en niet wil. Straks, na de verkiezingen. En dat zei ze dan ook. Ja, ik wil met Pieter, huppetepee en zo. Ja. Maar goed, vrienden. Ja, dat vond ik er allemaal van. Maar wie mijn voorkeur heeft, of wie onze voorkeur heeft, ja, dat gaan wij dan niet zeggen. Nee. We houden de kaarten nog dicht tegen onze borst gedrukt. Ja, wij wachten gewoon. Ja, we kijken al die debatten af. En wij wachten tot 21 november. Ja, dan hebben we de laatste peilingen. En dan weten we precies hoe het zit. En dan gaan wij bepalen op wie we gaan stemmen. Zo gaan we het doen, vrienden. Hey, Den Haag.